Ik heb mes mijn leven gedacht om om te was. Wir sind in Paratodo beim Pflegeheim mit Heinrich Hoder. Dankeschön, dass wir das hier machen dürfen. Und du bist al 92? Ja, Wie lange bist du al im Pflegeheim? weil die Mutter hadden. Vielleicht ein Jahr so was? Ja, Okay. Ja, wie viel wie thuis? oh, maar ik weet niet. Wie viele Geschwister weißt du? 16. Zast? 16 weer de familie. Dat we aber van 2 Frühs. Ah, Dat okay. we eine Früh gestorben inzwischen. Dat was een beetje gefried. En En die tijd heb je aber ein Mädchen abgenommen. Wat ältere dood waren, ja? ja, Kannst du ein bisschen davon vertellen, warum nam je die ab? Was wäre da passiert? nou, de militair weer is de weg. De kreeg weer daar. En ze zullen niet hebben rausgekommen hadden, voor nog bestaan. Also, die wohnte dicht beim Militär. Dat weer ook nog daar. Ja, aber das wäre nicht so sehr weit auf. Nee, dat weer vielleicht 6 kilometer ook. Und der Vater hat bestellt, die Mädchen sollen nicht ab rauskommen. Ja, Hat er noch eine Mutter? nee, dat weer al gestorben. Ah, okay. Dat weer met voor. Und das Mädchen hat aber einen Freund. Ja, met dem heb je ze gewonnen. Doch ab rausgekommen. Ja, Und dann? en dan weer een zo dood. Had hij de les gereden. En dan ben je mij als dood gekomen. En dan afgekomen met hij. En hij had geschreven en hij weer voor gekomen. Ah, der Vater hat das gehört, das wäre noch Ja. nicht so weit auf vom Haus gewesen. Nee, weer echt betust gehad. En dan neemt hij het meisje, neemt het met huis. En dan was het met het rechten van een eind. Ah, Ja, mit Scheite, ja. weit am Kopf. Mogelijke, gewoon een kop, joh. Van een. Und fällt daheim. Ja. Nou ja, en dat. Ja, voetstoot, okay. Ja. Und das Mädchen, Dat meisje blieft da oder rannt was? staat niet slecht. En dan ben je nog maar voor het allerlei gekomen. En dan en dan ben ik hier ook. En dan hadden ze dem soldaat vastgenomen. Wat met dem geworden, we wisten ze niet hier. Das Militär, wie lange wird das dann nachher noch bejunt? Da das Spiel, war das bald abgeleist? Nee, dat blijft toen nog een naast. Dat ziel je met van een tegen de andere. Maar de Waffenstilstand weer, maar de vrede weer nog niet. Und die alle hadden immer Angst, da das Spiel beim Militär, ab und an. Ja, ja, we pasten allemaal op. Zei op. Ik had niet angst, ja, ik wist niet waarom de mij scheiden worden. Maar Aber du wirst die Zeit auch noch klein, ja? ja, ik ben een halfwassen jong. Maar zag het als fijn. Ik ben hier dicht bij militair, maar zag het als fijn. Scheine Pied. Ja, aber het staan dat die meteen ook schacheren, die Mennonieten meteen. Wenig. Dat weer zijn ja. Einer had daar wissen verkauft, ik heb eigenlijk genomen daar wissen verkauft. En hij hadden dan de andere voetje geklampt. Dat is die geschichte. Ze hebben een beetje verkauft en je het lam. Ja. Ja, ja. Aber irgendwann war das dann abgeleist, da. Hij zei ja. Dat weer zo tegen de vredesverdrag tegen Luther.
Dat weer dan anders. Dan trokken we het alles op Israël bij Ewe nog lang. Oké, en dan had dat meisje zijn oudere meer. Ja, nee, er weer nog Maya, er weer nog Martine, er weer nog Andres. En er weer nog een, ja, je weet niet hoe het heet, ja, ik vergeet het. Ja, maar die worden dan verdeeld. Ja, dat waren nog gedaan. En dit meisje komt nu junt. Ja, dat is nog maar anders. Maar ja, dat is niet een familie. Du wees dan nog ganz klein, Ja, maar du kannst je van der bezinnen. ik kan me niet best herinneren. Maar de hele jaar, wie je dan stelt bij ons, wat zich bevriend. Ah ja, En daardoor, ik kan dat zeer goed. Maar dat is ook nu ook al waar. oké. Ja, dat weet, dat weet dan een groot schraatje, ja. Oh ja. Ja. En dan trok je naar Paratodo en dat deed je met vee aanvangen. Ja, Dan had je maar je land. waren we maar een land. Voordat hij er 5 jaar tussen was. Ja, oké. Oké, 4 zo. Ja, en wo hast du die bekeerd? Of op wat van die leenheid? Wat die hormonen dat u die bekeren zust? Ik was dan 20 jaar. Ah ja. Weet je? Ik was allemaal niet. Ik weet me, dat was ik nog koud. De mensen zitten er maar over, dat was niet. Ik was, ja, ik was ver was ik. Mijn laatste leidt al een kop heen. Dat moest ik kijken. Die meiden dan. En vroeger, ik zou zeggen, laat me het vroeger. Ja, ik trouw je weer. Ik zeg, maar ik moest er anders. Want ik had van dat weer bewoog staan. Nou, ben je dat niet? Also met die voeder, bekeer je die? Ja. Ah ja, oké. Dat is goed. Dan lijkt zich wel toffer dan ook? Ja. Ze bouwt op die voet. Ja, Ze bouwt. ja. En ergens waren bevrijd je dan? Ja. Weet die vrouw dan ook al je hoofd? Die leidt zich dan op tafel, ja. Ah, die leidt zich dan ook. Ja. Als je bevrijd werd, dat je dan fresh wil aansiedelen, je Ja. als jong het eierpaar? Ja. Op een kamp of een pentstuk. Ah ja. Daar huisbuur en zo? Maar wat denkt zijn? Geen schijn. Ja. Na de nachtvroeg naar de ouderen door. De oude man dat eigenlijk kent, allemaal tussen. En doe je dan op het is. Ja. We konden door wel niet wonen. Maar dat werd echt afgehouden, hoe uit de stad hadden, het land had. En het land had ik al daar. En Ja. Wat had je, hoeveel tjenja had je? 7. 7 tjenja. Ja. En wat had je wat Besonderes erlebt, wo Gott je het extra bewaard heeft? Ik was daar de grootste tijd. Ja, dat is allemaal baby. Maar ja, eigenlijk, ik doe hem onder per dag met voets. Ja, maar je had veel ervaring met de melk. Ja. En had je ook krankheid gehad aan de familie? Niet bijzonder. Zo, Gott is je genetisch geweest. Ja, dat is onze familie. Oh, ganz groot. De mest 200. Meest 200. Ja, Ja, 70. Meest krijgt 70 jaar, dat we hem eigen stand gehad. Wow. Ja, dat is je nood, ja. En vroeger is het eerste wat hij gestorven was. De grote familie, dus nog 10 jaar gestorven. De jongen ouder dan 70 jaar. 10 jaar gestorven.
Oh. Keiner besonders krank. Ja, dat is genoeg. Heb je ook in de gemeente met je arbeid? Ja, ich habe meist mein Leben gedacht, am Amt was. Ich war erst einmal, kam was so alle gelernt worden, nicht der Anfang von. Also das Land, das Namen warten, weet je, met bijen. En die dan zo abarbeiten. Campo Vaceval ist eine Siedlung von Indianer oder Paraguayos. Paraguayos. Ja. Und da hast du halb an, oder jene Knie, ja, jene Paratado. Dem Grundmelken. Eerst eenmaal dat land. Dat weer een pastore. Dat weer een afpiekt. Wat hij moet je arbeiden door. Had hij best liggen en maakte allemaal trouble. Maakte Leute allemaal hier wonen. En die besturen dan. Ah. En daar wordt hij eenmaal bereid. Als Streispresident weer. Dan wordt dat eigenlijk. En dat duurt niet lang, dan weer dat op EWR-land. En dan kom je door Ziedelen. Kon je door den aansiedelen? Ja, Und das existiert bei vandaag de dag nog, ja? dat is van der aus, dat echt zo lang niet was. Maar dan zei je dat is, je ene municipaliteit en alles. Dat is zeer ver weg. En dan zit 17 jaar, George te komen tegen was, 17 jaar. Oh ja. En 18 jaar zie ik wijze verstehen was. En je meende, maar met de wijze aan. Wijze en wetwen. Hm. En dan ben je 5 jaar die kunnen. Maar wenn du Waisen und Witwen die annimmst, dat ist dann auch al Diakon. Ja, dat is ähnlich die kunnen. Ja. Ja. Dan weer dan zo een oude tijd. Nu is dat allemaal geändert allemaal. Ja. So, mit jene grote Familie, habe je dan mit Feitzucht gedaan oder Ja. Ackerie? Ja. Ja, met Ackerie ook. Aber als ik van Feitzucht leven, maar voor begonnen, dan heb ik de Acker meer. Und so hast du konnt deine Familie ernähren, das ist kommen. Ja. Zo gaat je. Maar hadden ze dan nog 5 marken. Had je gegaan dat groot even kon maar vertellen. Nober van de Nobers. En dat had de Nobers niet de nieuwe vrouw. En die komen ook niet meer aan ons. Kwamen niet meer aan ons. Wat van de Nobar? Paraguayos? Dat weer Argentina. Argentina? Maar die woonden in Paraguay. Ja. En du weißt dat je nou dat hij gegaan hadden? Ja. Ja, dat 5 kilometer een bosje gehakt en doorgeleid. Had je dan nog geen marka dat je kon Ja. zeggen dat is angst? Da hat Halbrenner dat weer geslacht. Ah, zum Schlachten. Ja. Oh, ja, dat is goed, want dan geen Maike nach dem Schlachten gebruikt wordt. Ik zie ook zo. Dat verzeihen, dat moest je op de driet. Dat kon ik op gewoon niet. Ja, ja. Gut. Wat, würde je noch wat willen, vielleicht an de Menschen extra, de Jugend, wat sagen, wat mitgeven für ihr Leben, wat jüngst wichtig geworden ist? Ja, wichtig is dat Trüsern. Trüsene. Dat is van alles sehr wichtig. Oprechtig. Ich habe nie vergrößert lange Arbeit. Immer mindestens geholt. Ist echt wel für die Gemeinschaft arbeiten. Und da habe ich nichts geändert.
Ik zie dat ziemlich gehungert. Ja, aber ja, en together laatst hadden we, nou, ja, tegen ik ben er bedoeld, maar die zijn met 700 renden was, dat we dan today al na de heer van, nu hebben we al lang alles verkauft. Mhm. Gut, Dankeschön, dass wir das machen dürfen. Ja. Und ich hoffe, Ihnen hat es auch gefallen. Bis zum nächsten Mal.